Oké. Hi. Ik was al bang dat we onze legendarische beer kwijt zouden zijn. Hallo allemaal en welkom terug bij deze nieuwe video. Ik was de video al een soort van half begonnen, maar ik begon de video een beetje raar. Wij zijn weer terug in Red Dead Redemption 2, waar wij onze legendarische berenpelt op onze rug dragen. En ik heb dus. Ik heb mijn research gedaan waar we deze berenpelt kunnen verkopen. En dat is ergens hier. Alleen wij hebben dit stukje van de map nog helemaal niet geëxploreerd. Dus het kan zijn dat het precies daar zit. Tenminste, oh, zou moeten. Wacht even. Is alles oké, okay, meneer? Oké. Okay. Dat was mis. Is hij dood? Ja. Bedankt voor je hulp. Waar is het paard naartoe? Ik heb geen idee. Wat is hier zojuist gebeurd? Oké, die man reed in ieder geval weg. Dus laten wij deze dude looten. En dan even op zoek gaan naar dat paard. Oh, horse revivor, dat is wel nice. Deze man heeft heel veel dingen bij zich. Oké, even kijken. Dat paard moet hier toch ergens zijn nog, lijkt mij. Ik weet niet waar het paard naartoe is gegaan. Maar je zou zeggen dat hij niet al te ver weg kan zijn. Het paard lijkt te zijn verdwenen. Wat stom. Is het paard gedespawned? Nee, toch? Kan dat? Oh, daar is hij. Oh nee, dat is hem niet. Waar is hij dan wel? Ik zie hem echt niet meer. Het paard is verdwenen. Nou ja. Misschien komen we het paard nog ergens tegen, maar ik denk dat het paard weg is. Nee, hier is hij ook niet. Oké, dat was interessant. We gaan op avontuur. Het eerste wat we tegenkomen is iemand die door zijn paard vermoord wordt. Hallo. Calm down. Oh, we zijn moe. Misschien hadden we gelijk op moeten stappen. Thank you. Kom maar. Nu wil ik dat paard hebben ook. Ik wist niet dat het zoveel zou trainen om de lasso vast te houden. Is dit paard nu ook al verdwenen? Raken wij echt alle paarden kwijt die we vinden? Oh nee, daar is hij. We blijven het gewoon proberen. Nu wil ik hem hebben ook. Heb ik hem? Ik heb hem, oké. Kunnen we meteen opstappen? Oh, dat kan. Oké. Ik weet niet of dit de beste manier is. Maar het werkt. Oké. Oké.
Vraag me niet waarom ik dit deed. Het was een impulsieve reactie. Nou, niet per se een impulsieve reactie, meer een impulsieve actie. Wat kunnen we nu met het paard? Rijden we langs een stal? We rijden wel langs een stal. Dus als we eerst naar deze stal gaan. En dan naar dat plekje boven de vee. Dan kunnen we dit paard ook even naar thuis geven. Het is een meisje. Cute. Komt ons paard mee? Ik denk het wel. Ja. Oeh. Misschien moet ik wel kijken waar ik heen ga. Even kijken. Wat is dit? Interessant. Oh, er ligt daar een lijk. Hier is een lijk. Geen idee wat er is gebeurd. Oké. Niet helemaal boeiend, I guess. Is hier iets nuttigs voor wat dan hebben? Oké. We hebben het opgeschreven. Oké, dat is fijn. Laten wij ons wilde paard weer gaan bereiden. Oké. We zijn weer onderweg. Ondertussen hebben we wel honger gekregen. We moeten iets wat dit fixt. Het is iets. Ja, dat werkt prima. Oké. Ik neem aan dat we dit paard, net als dat andere paard, zeg maar die zwarte die we hebben gekregen. Ik neem aan dat we deze, net als die zwarte, gewoon kunnen verkopen. Ik moet nog gaan bedenken welk paard we als main paard gaan gebruiken. Wordt dat ons inimini paardje hierachter? Of wordt dat ons main, zeg maar het paard dat we als allereerst hebben gestolen? Ik denk dat het meest logische is om gewoon het paard te gebruiken waarmee we begonnen zijn. En die zeg maar. Wat nu? Wat is hier aan de hand? Oh, oké. We can fix that. We hebben niet echt een heel fijn wapen mee. Kom op, we kunnen dit. Hoezo? We redden letterlijk iemand. Oké. We hebben letterlijk een bounty gekregen voor het redden van iemands leven. Oké. Interessant. Misschien kunnen we het nog ontkomen, maar ik denk het niet. Ik denk dat we die bounty nu sowieso hebben. The law are no longer pursuing you, but your cries will be forgotten. If you are spotted by lawmen in the red area, you will become wanted again. Oké. Zet. Oké, die bounty moet ik dadelijk even gaan afbetalen. Maar we hebben een goede daad verricht. We hebben letterlijk die vrouw gered. Terwijl ze, gekidnapt werd. Misschien hadden we het beter aan kunnen pakken.
Als in, misschien hadden we gewoon met het touw die mensen eraf moeten gieten. Of gewoon meteen de lok schieten in plaats van de mensen. Dat was misschien beter geweest. Dan hadden die mensen ons niet per se opgezocht. We gaan ook echt compleet de verkeerde kant op. Dat is niet zo heel handig. Laten we nu een keertje de goede kant op gaan. Dat lijkt mij een goed idee. We gaan gewoon rechtstreeks op ons doel af. Oh. Oeps. We maken echt iedereen van slag. Oké, nou ja, deze is in ieder geval van ons. Zo. There you go. Oh, nee. Ik zei sto. There we go. Even kijken of deze iets van geld waard is. Wel leuk dat hier ook paardjes buiten staan. Even kijken. Oh, hier is de ingang van de sto. Ah nee, je mag het hebben voor 2 euro. Ah, dat is wel lief. Waar is mijn peerdie? Hoi, jij bent aan een borstel toe, zie ik. Dat kunnen wij fixen. Kom maar. We moeten even deze legendarische beer gaan verkopen. Ik ben bang als ik nu mijn eigen paard pak dat ik die legendarische beer kwijt ben. Oké, we moeten ergens boven de vee zijn. Dus let's go. Kijken of we nu kunnen komen waar we moeten zijn zonder onderbroken te worden. In ieder geval, ik ga het voor vandaag hierbij laten. Dus vond je dit een leuke video? Laat vooral een leuke comment achter. Vergeet niet te liken en te abonneren. En hopelijk tot de volgende keer. Doeg!